Dit is voor ons een vrij nieuw iets om een dergelijk optreden vanavond te doen. En het is leuk om te zien dat heel veel mensen denken, nou, daar ga ik eens even bij zijn vanavond. Dus welkom. Shook off in the middle of the night. When on my seat burning on his side, and the light is shining on me. Ik vind het belangrijk om van al je artiesten een podium te hebben. Ja, zeker. En als commissie proberen we vooral vanuit alle hoeken en stijlen optredens en voorstellingen te verzorgen. Youth hebben we dan Ralph de Jong en 9 februari hebben we 2 koren, 1 uur Tietjerk, akkoord en het oren uit Ljouwert, First Beat. En die komen dan samen voor u zijn optreden verzorgen. De schajontjes heb ik bij Omroep Friesland van Schajon zelf gekregen. En nou ja, hier zijn ze natuurlijk. En die gebruik ik als ritme-instrument af en toe bij de blues. Net zoals Johnny Hooker dat, of Sam Lydon Hopkins met zijn tapdance schoenen deden. Of met een boots. En deze dan mooie schajonnetjes. Prachtig, hè? Dat ik nog vaker hier mag spelen. Want we hebben voor het najaar in de planning met Miko Mikulic, dat is een Duitse violist, om dan samen hier ook een optreden te komen geven. En volgend jaar komen we dan met de band, met Tim Beerkolts op gitaar. Dus, ja. Ook hier weer in Tietjerk? Oh ja, dan komen we in Tietjerk.